Sarah gelooft dat de aarde plat is en ligt plat in een MRI-apparaat. Astronauten vertellen Sarah ondertussen beelden over hun uitzicht op de aardbol toen ze ooit in een ruimteschip zaten. Een ook aanwezige psycholoog legt Sarah daarna uit waarom de aarde vierkant is. Sarah is een proefpersoon. Andere psychologen kijken in de tussentijd naar haar hersenen in MRI-scannen. Ze zien iets opmerkelijks. Terwijl de anderen Sarah's mening in twijfel trekken, gaan Sarah's hersenen in een vechtstand. Alsof ze net een hongerige leeuw is tegengekomen. Het hersengedeelte dat gehecht is aan haar identiteit is nu namelijk zeer actief. Identiteit of groepsloyaliteit, dus het wij, is net als honger of slaap. Het is een basisdrift van de mens. De mens is namelijk een ultrasociaal wezen. Het heeft dan ook altijd overleefd door groepen te vormen en door in geval van nood zelfs zijn leven op te offeren in het grotere belang van de groep. Recent hersenonderzoek zoals dat van Sarah toont aan dat dit ervoor zorgt dat wij het belangrijker vinden om een goed groepslid te zijn dan gelijk te hebben. Met andere woorden, we hebben liever ongelijk over zaken die fundamenteel zijn voor onze groep, dan dat we onze groep verraden. Of dat we eruit verstoten worden, omdat we van mening zijn veranderd. Ook al zijn er overduidelijke bewijzen die het tegendeel beweren. Want we vertrouwen onze groep, anders dan krijgen we een negatief zelfbeeld, woede en angst. Sarah is gelukkig in haar platte aarde community. Als de wereld rond of vierkant blijkt te zijn, dan stort haar wereld in. Daarnaast is ons brein allergisch voor iedereen die samenspant tegen onze kijk op de wereld. De wereld is sowieso veel te onzeker, veel te chaotisch en veel te ingewikkeld voor onze hersenen. Deze twee breinbeperkingen zorgen voor vastgeroeste meningen en dat we concrete en duidelijke vijanden maken, ook al is het onterecht. Zo denkt Sarah dat de astronauten vijandige acteurs zijn die haar willen brainwashen. Maar op het internet zou Sarah bij wijze van spreken weer overtuigd kunnen worden van het feit dat de aardbol vierkant is. Toch lukt het sommige mensen wel om te ontsnappen uit hun vastgeroeste mening. Hoe? Heel simpel. Door een nieuwe groep, een nieuwe identiteit te vinden. En de wereld vanuit die nieuwe, andere bril te gaan bekijken. Maar het lukt sommigen ook door zich bewust te worden van hun diepere, eigen individuele waarden, die de mening van de groep overstijgt. Sarah zijn wij allemaal. De astronaut is de waarheid. En de psycholoog is het internet of de alternatieve waarheid. Ook al geloven jij en ik waarschijnlijk niet dat de aarde plat is, ook jij en ik hebben vastgeroeste meningen, die we vanwege het groepsbelang niet willen loslaten. In deze video daag ik je uit om te durven twijfelen over een van de grootste tegenstellingen uit onze tijd, de oorlog in Oekraïne. Deze video gaat over de achtergrond van de Russische inval in Oekraïne. Hoe heeft het zover kunnen komen? Deze achtergrond vertel ik je door twee perspectieven te presenteren. Die van het Westen en die van Rusland. Maar in deze video breng ik je niet alleen maar in verwarring. Ik probeer je ook te helpen. Door leugen van waarheid te onderscheiden. En daarnaast krijg je mijn analyse over dit conflict. Voor nu geef ik je één tip. Wees nieuwsgierig. Durf te twijfelen, te onderzoeken en van standpunt te veranderen. En dan begrijp ook jij de wereld weer net iets beter. We moeten toegeven dat de ondergang van de Sovjet-Unie de grootste geopolitieke ramp van de eeuw was. Want voor Rusland was het een werkelijk drama. Uit elkaar vallen van de Sovjet-Unie in 1991 noemt Poetin de grootste geopolitieke ramp van de 20e eeuw. Ik noem het de grootste gemiste kans uit die eeuw. Hoe dan ook, de val van de Sovjet-Unie staat aan de basis van de huidige oorlog in Oekraïne. Na de Tweede Wereldoorlog waren er twee supermachten. Het waren twee tegenovergestelde systemen. Ze verdeelden de wereld in tweeën. En tussen de twee heerste een koude oorlog. Toen een van deze twee systemen, de communistische Sovjet-Unie en hun invloedssfeer ophield met bestaan, hield ook de Koude Oorlog op. Omdat elke oorlog winnaars en verliezers kent, ontstond een gevoel van overwinning bij het andere systeem, dat van de kapitalistische Verenigde Staten. Zo ging de Amerikaanse president van toen, Bush senior, ervan uit dat uiteindelijk elk land in de wereld liberaal, democratisch en kapitalistisch zou worden.
Gorbachev was de laatste Sovjetleider. Hij was ook diegene die de val van de Sovjet-Unie in gang had gezet. Gorbachev had grootste plannen voor zijn land. Rusland moest namelijk onderdeel worden van het grote Europese huis. Dit Europese huis zou zich uitstrekken van de Atlantische Oceaan tot aan de Grote Oceaan. En het huis zou verschillende kamers hebben die elk een andere kleur hadden. Elk een ander politiek of economisch systeem. Volgens Gorbachevs idee moesten de Oost-Europese landen en Rusland dus samenwerken met de West-Europese landen onder leiding van de Organisatie voor Veiligheid en Samenwerking in Europa, de OVSE. De OVSE kwam er. Maar daar is dan ook alles mee gezegd. De geboorte van de OVSE was op 21 november 1990. De vroegere vijanden van de Koude Oorlog ondertekenden toen het Handvest van Parijs. En daarmee was de Koude Oorlog definitief begraven. De westerse leiders beloofden met hun handtekening de Russische minderheden in de nieuw ontstaande landen te beschermen. Gorbachev beloofde met zijn handtekening dat Rusland het accepteerde dat elk land voortaan zelf zijn eigen toekomst en invloedssfeer bepaalde. Maar Gorbachev accepteerde deze nieuwe wereldorde, dus de ondergang van zijn Sovjet-Unie, alleen maar omdat hij zeker dacht te zijn van de volgende 3 uitgangspunten. Hij verwachtte dat Rusland een van de kamers in het Europese huis zou worden. De Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken James Baker had hem op 9 februari 1990 mondeling beloofd dat de NAVO niet naar het oosten zou uitbreiden. Ik zeg het u zo duidelijk mogelijk. De Amerikaanse regering is niet van plan Oost-Europa van de Sovjet-Unie te scheiden. Dat doel hadden we tijdens de Koude Oorlog, maar vandaag willen we aan een stabiel Europa bouwen en dat doen we samen met u. Hij verwachtte dat de OVSE de rol van de NAVO, de oude vijand van de Sovjet-Unie, zou overnemen. Maar het tegenovergestelde van dit alles gebeurde. Direct na de val van de Sovjet-Unie ontstonden in Europa 20 nieuwe landen. Vanaf 1999 sloten bijna al deze landen zich aan bij de NAVO en de EU. Dit gebeurde om de volgende redenen. Uitbreiding is sinds de oprichting van de NAVO en de EU altijd een onderdeel van hun doctrine geweest. Er viel alleen weinig uit te breiden toen de oostelijke helft van Europa nog bij de Sovjet-Unie hoorde. Maar vanaf 1991 stond niet meer deze grootste uitbreiding ooit nog in de weg. In 2004 grensde de NAVO zelfs aan Rusland. Door oorlogen op de Balkan en door economische problemen in Oost-Europa kwam de veiligheid en stabiliteit van Europa in gevaar. Gorbachevs droom van een meerkleurig Europees huis verloor het al snel van de Amerikaanse visie over een eenkleurig, democratisch, liberaal, kapitalistisch Europa. De OVSE werd niet belangrijker dan de NAVO. Dat plan vegen de Amerikanen al direct van tafel. Integendeel, de NAVO en de EU wonnen in de Russische invloedssfeer juist aan invloed. Net als tijdens de Koude Oorlog bleef het uitbreiden van de liberale democratie de motivatie van de NAVO tot aan de Russische grens toe. Iedereen is het erover eens dat sinds hun toetreding tot de EU de Oost-Europese landen stuk voor stuk stabieler en rijker zijn geworden. Het Westen is alleen wel vergeten Rusland in deze integratie mee te nemen. Sterker nog, de Amerikanen weigerden Rusland hierin mee te nemen. Waarom? Dat wordt duidelijk uit de Wolfowitz-doctrine. Dit is voor ons het belangrijkst. Het voorkomen dat er opnieuw een concurrerende supermacht opkomt, zoals de voormalige Sovjet-Unie. Als deze concurrent toch opduikt, dan moeten wij deze afschrikken of verslaan. We moeten beseffen dat de landen die vroeger de Sovjet-Unie vormden, op militair gebied het machtigst in heel Eurasië blijven. Het volgende is voor ons een groot risico. 1. Een nationalistische opleving in Rusland. 2. Russische pogingen om de nieuwe onafhankelijke republieken Oekraïne en Wit-Rusland weer in te lijven. Want dit zal dan de enige macht ter wereld zijn die in staat zal zijn om de Verenigde Staten te vernietigen. Dit gelekte, dus geheim bedoelde Amerikaanse defensiebeleid uit de tweede helft van de jaren 90 had als hoofddoel het beschermen van de status van de Verenigde Staten als de enige en grootste supermacht ter wereld. Stel je eens voor hoe machtig en hoe rijk het Europese huis had kunnen worden met Rusland als onderdeel ervan. Maar dan was het tegelijkertijd ook een te grote concurrent van de Verenigde Staten. Maar deze Amerikaanse blokkade had wel zeer grote gevolgen.
In de jaren 90 werd Rusland democratisch naar westers model. Maar het land verviel ook in chaos, geweld, armoede en corruptie. Als nieuwe president van Rusland beloof ik u te strijden tegen iedereen die ingaat tegen de Russische democratische grondwet. Mijn regering zal altijd de vrijheid van meningsuiting beschermen, de vrijheid op denken, de vrijheid van de massamedia, de vrijheid van bezit. Ik zal alle fundamentele onderdelen van een beschaafde samenleving beschermen. In 1999 werd de onbekende Poetin president van Rusland en hij ontpopte zich jaar na jaar steeds meer als een sterke autoritaire leider. Als één die Rusland wel veilig en rijk maakte. Toch geloofde ook Poetin in de beginjaren van zijn presidentschap nog in een verdergaande samenwerking met het Westen. Wat betreft de uitbreiding van de EU, wij ondersteunen dit niet alleen, we zien het als iets hoopvols. Maar ik geloof wel dat Europa op de lange termijn alleen maar geopolitiek machtig en onafhankelijk kan blijven als het economisch, cultureel en militair samenwerkt met Rusland. Maar de momenten van escalatie en van verwijdering tussen het Westen en Rusland zullen vanaf nu ook steeds sneller toenemen. Een van de bepalendste gebeurtenissen in deze geschiedenis is de NAVO-top in Boekarest op 3 april 2008. Het eindverslag van de top die Jaap de Hoop Scheffer voorzat luidde: Deze verklaring was tegen de zin in van Frankrijk en Duitsland, maar werd doorgedrukt door de zoon van de Amerikaanse president die 20 jaar eerder nog Gorbachev gerustgesteld had wat betreft NAVO-uitbreiding. George Bush Jr. De Russische minister van Buitenlandse Zaken kwam direct met een waarschuwing. Poetin reageerde direct als volgt. 4 maanden later brak er een oorlog uit tussen Rusland en Georgië. Mr. Yushchenko put the decision in the best possible light, focusing on the promise of future action. На нинішньому саміті вперше This is the first time when it was clear determined that Ukraine will be in NATO. This is a historic event for our people and our country. In het andere land uit het NAVO-verslag, Oekraïne, liepen 4 jaar eerder de spanning al hoog op. In Kiev brak toen de Oranje Revolutie uit. En deze revolutie draaide om de machtsstrijd tussen de pro-Russische Yanukovych en de pro-Westerse Yushchenko. Maar dezelfde cultuurclash speelde zich ook af tussen Oekraïne zelf. De ene helft van het land spreekt namelijk Oekraïens, is pro-Westers en wil lid worden van de NAVO en de EU. De andere helft spreekt Russisch en wil liever betere banden met Rusland. Net als Rusland was Oekraïne in de jaren 90 veranderd in een corrupte, arme en onveilige puinhoop. Maar anders dan in Rusland werden deze problemen in Oekraïne niet minder, maar erger. Integendeel tot de Oost-Europese buurlanden van Oekraïne, zoals Polen en Hongarije. De Oekraïners zagen dat deze landen sinds hun toetreding tot de EU elk jaar welvarender werden. Voor de pro-Westerse Oekraïners was het duidelijk dat lid worden van de NAVO en de EU hun escape was uit de puinhoop. In november 2013 staat Oekraïne voor een explosief dilemma. Het land moet er namelijk kiezen tussen 2 economische akkoorden. 20 jaar na het einde van de Koude Oorlog lijkt de wereld weer verdeeld te zijn in 2 systemen. Oekraïne is het leidend voorwerp van deze verdeling. Het land zal erdoor verscheurd en kapot gemaakt worden. De ene deal is met de EU, het westerse systeem van liberale democratie. Maar dit akkoord kent strenge voorwaarden, zoals het tegengaan van de grote corruptie in het land. De andere deal is met Rusland. Dit land ziet zichzelf steeds meer, samen met landen als China, als het alternatief voor het westerse systeem. Rusland ziet erbij aan hangen. Het verleidt Oekraïne met een niet te missen deal. Vol met voordelen. Corruptie tegengaan, ben je gek. De pro-Russische Yanukovych is dan president. En hij wijst de EU-deal af. Als pro-Westers Oekraïne dat hoort, dat slaat de vlam echt in de pan. De Maidan-revolutie breekt uit. En demonstranten eisen met succes het vertrek van hun pro-Russische president. Dit is een cruciaal moment voor Oekraïne.
omdat deze revolutie uiteindelijk tot de oorlog van vandaag zal leiden. Vanaf dit moment gaat het Russische en Westerse perspectief over wat er echt gebeurd is steeds verder uit elkaar lopen. Het Westen heeft doelbewust een staatsgreep in Oekraïne gepleegd door een pro-Russische democratisch gekozen president in te ruilen voor een pro-Westerse niet-democratisch gekozen president. Yanukovych en zijn regering pleegde fraude, was zwaar corrupt en schond mensenrechten. Voordat Yanukovych de EU-deal afwees, had het Oekraïense parlement met grote meerderheid ingestemd met het uitonderhandelen van de EU-deal. Rusland heeft druk uitgeoefend op de Oekraïense regering om de deal met Europa af te wijzen. De demonstranten kwamen hier terecht tegen in opstand. Rusland. Nou, de nieuwe Oekraïense overheid was net zo goed corrupt. Als jullie democratie echt zo belangrijk vinden, waarom hebben jullie dan meegeholpen aan deze ondemocratische regime change? Ik heb genoeg bewijzen. Westerse organisaties hebben, sommige met steun van jullie overheid, demonstranten ondersteund of opgestookt. Door hen geld te geven of door hen te helpen met een effectievere tactiek. Westerse politici reisden af naar Maidan. Ze spraken daar de demonstranten toe en verzekerden hen dat de westerse supermacht hen steunde. Daarnaast beloofden ze hen een gouden toekomst voor hun arme in puinhoop verkerende land. Deze westerse politici manipuleerden een getergd volk als een hongerige leeuw die een mak schaapje als een makkelijke prooi ziet. Ukraine will make Europe better and Europe will make Ukraine better. Het omslagpunt was op 30 november 2013. Tot dan waren de protesten vreedzaam, maar op onverklaarbare wijze verschijnen er die nacht tegelijkertijd groepen politieagenten en agressieve hooligans die zich onder de demonstranten mengen. Het gevolg is een bloedig gevecht, met slachtoffers onder de vreedzame demonstranten. Na die 30 november willen de demonstranten wraak. De demonstratie wordt gewelddadiger, dus effectiever. Volgens ons onderzoek stond degene die de agent had opgeroepen om hard op te treden in nauw contact met Amerikaanse politici. Wij herkennen dit patroon trouwens van andere revoluties van over de hele wereld, zoals in Iran, Georgië en Syrië. De Verenigde Staten organiseren deze opstanden, zwepen demonstranten op en laten hen rellen. Het Amerikaanse doel is dat uiteindelijk een staatsgreep het hen vijandige regime omverbrengt. I'm sure that's part of what Yanukovych is calculating on all of this. I think Yats is the guy who's got the economic experience, the governing experience. He's the guy, you know, what he needs is Klitsch and Tony Book on the outside. He needs to be talking to them 4 times a week, you know. I just think Klitsch going in, he's going to be at that level working for Yatsenyuk. It's just not going to work. In februari 2014 zetten we een geheim telefoongesprek tussen de Amerikaanse onderminister van Buitenlandse Zaken Victoria Nuland en de Amerikaanse ambassadeur in Oekraïne Geoffrey Pyatt op YouTube. In dit gesprek hoor je duidelijk dat de Amerikanen willen bepalen hoe de Maidan-revolutie zal aflopen en wie er aan de macht gaat komen. Jullie hebben dit fragment illegaal op YouTube gezet. Alleen maar om onze bemiddeling in het conflict tegen te werken. Trouwens, meer dan wensdenken valt er niet uit op te maken. Sowieso is het geen bewijs voor jullie beschuldiging dat wij een illegale staatsgreep planden. De climax van de revolutie is vanaf 22 januari 2014. Dan gaan de demonstranten regeringsgebouwen bezetten en wordt de sfeer met de dag grimmiger. Het zijn de bloedigste dagen sinds de Oekraïense onafhankelijkheid. Maar de Oekraïners weten dan nog niet wat hen de komende 10 jaar te wachten staat. Op 21 februari 2014 moest de politie zich terugtrekken, want de demonstranten beheersten het centrum van Kiev. Yanukovych was zijn leven niet meer zeker. Het Oekraïense parlement stemde die dag voor de impeachment van Yanukovych. Hiervoor was een 2/3 meerderheid nodig. Maar van de benodigde 338 parlementariërs stemden slechts 328 van hen voor afzetting. Toch werd de impeachment als legitiem gezien door het parlement, door het Westen en eigenlijk door de hele wereld.
Uiteraard beoordeelden wij de stemming als illegaal. Het was een Amerikaanse staatsgreep. Wat een onzin. Yanukovych en de oppositie bereikten op die dag een akkoord. Er zou een nieuwe tijdelijke regering komen en vervroegde verkiezingen. Maar Yanukovych vluchtte nog diezelfde dag naar Rusland. Door zijn vlucht was Yanukovych niet meer in staat om zijn grondwettelijke taken als president uit te voeren. Hij was vanaf dat moment dus geen president meer. En daarnaast, de parlementsleden die hem steunden, waren niet aanwezig tijdens de stemming. Dit zien wij als een verkapte goedkeuring. De topfiguren van de nieuwe regering zijn door de VS aangewezen. Hoe anders is de benoeming van Saakashvili als gouverneur van Odessa uit te leggen? Deze Amerikaanse marionet is geen Oekraïne, maar de oud-president van Georgië. In zijn eigen land leidde hij de Rozenrevolutie en voerde hij oorlog tegen Rusland. Saakashvili was president van Georgië toen Rusland zijn land binnenviel en het deel bezette. Hij werd gouverneur van Odessa om de wijdverbreide corruptie tegen te gaan. Het tegengaan van corruptie was trouwens ook zijn motto in Georgië. Hij stopte met het gouverneurschap omdat de corruptie te groot en te onverslaanbaar zou zijn. Hij vecht nu om zijn leven in de gevangenis, omdat hij door de pro-Russische regering in Georgië beschuldigd is van corruptie. En Hunter Biden dan, de zoon van de Amerikaanse president? Biden was vicepresident tijdens Maidan. Hunter had in 2014 vanuit het niets een topfunctie in Oekraïne en verdiende $50.000 per maand. Is dat geen corruptie? De inwoners van de Krim stemden bij het referendum van 16 maart 2014 met 96% voor afscheiding van Oekraïne en aansluiting bij Rusland. Het nieuwe illegale regime in Kiev was namelijk vijandig tegen de Russisch sprekenden op de Krim. Het referendum was illegaal en oneerlijk, omdat Russische soldaten aanwezig waren tijdens het stemmen. Rusland heeft de Krim militair veroverd. Achteraf gezien was het een agressief voorteken voor de Russische inval van vorig jaar. Onze militairen zijn altijd al aanwezig geweest op de Krim, omdat Sebastopol onze marinebasis is. Onze soldaten wilden alleen de lokale bevolking beschermen, zodat zij veilig konden stemmen. Poetin heeft uiteindelijk toegegeven dat de Russische militairen de Oekraïense militairen op de Krim hadden geblokkeerd. Ik zie het zo. Rusland heeft de Krim inderdaad niet van buiten veroverd, maar wel van binnen. Omdat de meerderheid op de Krim altijd al pro-Russisch is geweest, twijfel ik niet aan de uitkomst van het referendum. Maar de Krim was en is Oekraïens soeverein grondgebied. De gebeurtenissen, terecht of niet, gaan dus in tegen het internationale recht. Na de Maidan-revolutie en de regime change in Kiev brak er in Oekraïne een burgeroorlog uit. Weet je nog wat ik vertelde over het handvest van Parijs? De westerse leiders hadden toen beloofd de Russische minderheid in landen als Oekraïne te beschermen. Rusland beloofde weer de soevereiniteit van landen als Oekraïne te respecteren. Beide zouden hun beloftes verbreken. Oekraïne is altijd al een verdeeld land geweest. Minimaal een derde van de bevolking spreekt Russisch. Deze mensen wonen vooral in het oosten en zuidoosten. Yanukovych wilde een vreedzame samenleving. En ondanks protesten van Oekraïense nationalisten maakte hij in 2012 Russisch de tweede officiële taal in Oost-Oekraïne. Een dag na de regime change cancelde het Oekraïense parlement deze wet. Op 7 april 2014 riepen Oost-Oekraïners hun provincies Donetsk en Luhansk uit tot zelfstandige volksrepublieken. Kiev reageerde met antiterreurwetten, stuurde militairen naar het gebied en bombardeerde burgers. De mensonterende gebeurtenissen die daartoe plaatsvonden, kwamen bij jullie niet in het nieuws. In onze media werd dit wel groot uitgelegd. De Oekraïense vluchtelingenstroom begon niet in 2022, maar vanaf 2014. In de jaren die volgden vluchtten 2,5 miljoen Oost-Oekraïners uit hun huizen. Ze vluchtten niet naar het westen, maar naar Rusland. In Oost-Oekraïne vielen 14.000 doden. Op 2 mei 2014 escaleert het conflict als pro-westerse Oekraïners in Odessa gaan rellen met pro-Russische Oekraïners.
15 Russisch sprekenden worden levend verbrand. Deze rellen zijn opgezet door het Westen. Dit zijn opnieuw Russische leugens. Mensenrechtenorganisaties hebben aangetoond dat het geweld in Odessa begonnen werd door pro-Russische Oekraïners. Ook de burgeroorlog was opgestookt door Rusland. Het was geen onafhankelijkheidswens, maar een false flag. In 2014 betraden Russische troepen en Russische agenten Donetsk en Luhansk en organiseerden zij separatistische opstanden, zodat het voor de buitenwereld leek alsof de inwoners in deze provincies niet bij de Oekraïne wilden horen. Vanaf het begin steunde Rusland de Oost-Oekraïnse separatisten, openlijk met troepen en wapens. Later gaf het toe militaire specialisten te hebben gestuurd. Na een jaar van gevechten veranderde het conflict in een loopgravenoorlog. Het klopt dat de Oekraïense regeringen tussen 2014 en 2022 verschillende wetten hebben aangenomen die de Oekraïense taal bevorderden in het nadeel van het Russisch. Human Rights Watch meldt inderdaad dat Kiev Oost-Oekraïense burgers heeft gebombardeerd. Maar ook de separatisten hebben burgers gedood met raketten. De VN en Amnesty International melden oorlogsmisdaden aan beide kanten. Maar vooral aan de kant van de separatisten. Ook valt het hen op dat de Oost-Oekraïners doelbewust fake news verspreiden. Human Rights Watch controleerde veel van de video's waarop volgens de Russen te zien was dat het Oekraïense leger oorlogsmisdaden pleegde met witte fosfor. Ze stelden vast dat de witte fosfor op een video eigenlijk afkomstig was van een witte fosforaanval uit 2004 door Amerikaanse troepen in Irak. Op 24 februari 2022 viel het Russische leger Oekraïne binnen. Zoals ik al zei, waren de twee perspectieven steeds verder van elkaar verwijderd. In elke oorlog gebruikt elke partij propaganda. Maar de waarheid stond al met 10-0 achter toen de Russische inval vorig jaar begon. Dat de polarisatie en de propaganda in Oekraïne nu ongekend is, dat zal je dus niet verbazen. Maar hierdoor staan ook mensen in West-Europa tegenover elkaar. Daarom wil ik een stap terug doen. Ik wil de motivatie van de twee partijen, van de twee systemen in dit conflict, nog beter begrijpen.